nog, hoe is doe je heden? Dat van de feind, ze wachten hens wonen. Daar verdrijft de vreemden, für das de vrienden zijn, wonen komen kan. Denk je bussen nog, hoe is doe je heden? Dat is vrienden feind, aan ze wachten het wonen. Daar verdrijft de vreemden, für das de vrienden zijn, wonen komen kan.